Pasen, jongen. Mijn naam is Wout van Aert. Ik kom uit België. Ik woon in Herentals. Ik ben getrouwd met Sarah en ik heb sinds kort ook een zoontje, George. Wielrennen betekent voor mij heel veel. Het is natuurlijk mijn beroep geworden en ja, dan sta je mee op en dan ga je mee slapen. Het is niet iets dat stopt voor en na de training. Gas, gas, gas. Ik ben ook de hele dag bezig. Ja, het is ook mijn grootste hobby, dus ik doe niet liever dan me met de koers bezighouden. Ja, het werkt bij mij voor ontspanning. Ik zie de wereld door het wielrennen. Ik wil veel reizen, dus ja, ik zou voor niks willen ruilen. Ja, het vond me wel niks. Ik kan me nog goed herinneren dat ik als klein ventje, toen was ik 6 denk ik, bij de eerste communie een mountainbike had gekregen. En ja, dan, voor mijn gevoel zat ik daar heel de dag mee te crossen in onze eigen tuin. En dat vond mijn vader niet zo leuk, maar ik mocht, ja, zag dat ik er plezier in had, dus ik mocht toch verder doorgaan met de tuin te verpesten. Later was ik volgens mij 8 als ik mijn eerste crossje deed. En toen werd ik gelijk tweede en ja, dat kan ik me ook eigenlijk nog perfect herinneren hoe dat allemaal ging. Dus ik heb wel mooie herinneringen aan mijn kindertijd. Door wielrennen ben ik volgens mij altijd heel gezond geweest, heel bewust van hoe een lichaam werkt. Ik denk dat dat wel een groot verschil is met mensen die op jonge leeftijd niet sporten. Dat maakt zeker een verschil. Ik ben altijd sporter geweest, dus ik zou niet weten hoe het zou voelen om, ja, om niet te zijn. Als ik 's ochtends naar het weer kijk, dan gebeurt het wel eens dat er lichte tegenzin ontstaat, maar de training overslaan zal ik nooit doen. Dat is voor mij moeilijker dan door weer en wind toch op de fiets te gaan. Om te trainen is natuurlijk lekker zonnetje, niet te veel wind. Dat is natuurlijk het mooiste wat je kunt hebben. Dus, om in te koersen vind ik heel nat en winderig en stormachtig weer het mooiste. Dan wordt het echt strijd met elementen en ja, dat ligt me ook wel, dus dat doe ik heel graag. Mijn favoriete wedstrijden zijn de Strade Bianche, Parijs-Roubaix. Met Grindwegen en de Kassei-stroken toch iets speciaals dat de andere koersen niet hebben, dus dat spreekt me wel aan. De kledinggewoontes zijn wel heel erg veranderd. Vroeger, toen ik echt nog veldrijder was, was het altijd zo weinig mogelijk. Ja, dan deed ik echt niet graag 2 vesten over elkaar aan of een mutsje onder mijn helm, dat voelde aan als irritant. Ik had eigenlijk liever te koud dan te veel kleren aan te doen, maar met nu op de weg ook langere tochten en zo te moeten maken, ben ik toch wel me beter gaan aankleden. En ik vind het ook wel belangrijk dat alles goed zit, dat het er mooi uitziet. Ja, los daarvan vind ik het ook wel belangrijk om veel opties te hebben. Ja, het is altijd aangenaam om echt heel specifiek voor elke weersomstandigheden te kunnen kiezen tussen verschillende producten. Het is altijd mijn voorkeur om elke dag te fietsen. Vroeger kon ik ook al echt heel erg van genieten om eens een dag niet te fietsen. Maar dat is eigenlijk steeds minder geworden, dus doe ik het steeds liever. En zeker na een blessure vorig jaar, na mijn valpartij in de Tour, heb ik heel lang niet mogen fietsen. En dan is dat wel dat gevoel nog wel versterkt om elk moment dat ik kan aan te grijpen om even op de fiets te stappen. En, ja, ik wil wel graag eens echt een bikepacking trip doen met de fiets. Het had misschien iets geweest om tijdens de coronacrisis te doen, maar is er toch niet van gekomen. Dat wil ik zeker nog een keer doen en dan liefst op een plek waar ik nog niet geweest ben. Ik wil ook graag misschien op laatst van mijn carrière of na mijn carrière eens een winter gaan crossen in Amerika. Dat lijkt me heel mooi. Ja, in combinatie daarmee misschien gravelwedstrijden daar doen. Daar is het al veel groter al dan dat het hier in Europa is. Dus het zijn wel dingen die in mijn hoofd spelen. Maar eerst nog in de World Tour koersen winnen natuurlijk. Wout, nou, je bent een held, jongen. Echt. Wout wint, jongens. Wout wint de koers. Wat is dit, zo? Kom applausi per Wout van Aert!